Nee, gaat hy weer. Die gaan oor. Ons doen gou hierdie een. Dis 1 2. Daai is 'n bietjie te besig. 1 Wat ek dit? Wat oor die kop gaan. Ja. 1 2 met dan door. Ja. Ja. De koets nou. Ja. Even net kijken of het weer. Ja. Ja. Ah, oké. Wat denk je? Of die ene. Die een wat ons net springen blok. Ja. Oh, sorry. Ja. Hey. Ja. Ek dink hy. Tweede. Die shorter een is beter. My tweede swaai is baie lank. Ja. Alright, let's do it. En dan one turn, hè. Spring en blok. Zodra je klaar geblok hebt, dan gaat het weg. Ja. Ready? Wacht even jullie. Okay, here we go. Right. Full speed. Spartans, Kaburu, Issa, Demo. Hey! Come on! Hey! Come on! Then 1, 2, 4. Stop. No. Okay. Alright, guys. En zodra je ondergeblokt hebt, dan kom je voor mij, hè? Let's do it. Spartans, Kaburu, Hisa, Demo. Hey! Hey! Say! Hey! Stop! Stop, mijn aandacht was nog bij je. Oké, maar zet die beter. Oké. Mijn aandacht was nog op je. Oké, kom eens naar hier. Jump. Strike. Jump. Strike. Zet hem net recht krijgen. Zo, gaan we die dan nog verder. Als we nou jump, gaan we voor en onder. Kom eens kijken. Jump, strike. Ja. Dat is even mooi. Yes. Nee, dat is de andere zijde. Van mij of hier? Nee, ja, goed. En dan voor jou. Dan krijg je goed van mij, dat is niet recht. Onmiddellijk van hier af, wanneer jij gestrijkt hebt. Kijk hoe. Onder, voor. Dan ga je onmiddellijk voor hem. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Drop. 1, 2. En die is recht voor mij. Dan ben je weer het. Niet. Strike. Niet. Strike. Okay. Stop. Okay, nou weer recht. Mijn vriend. Hou nou recht, want we gaan nou rennen. Alright, here we go. Wat je gaat. Spartans, Kaburu, Hisa,
Jawohl! Hey! Hey! Ha! Stop. Ja, nu staat het van hier. Stop hem maar eens. Net bijna.